Je hebt gezien in de stuurkring dat je meer verticaal gaan zoeken of die spanningen er zijn. Al dan. Dit is een aansturing van de 3 hoofdschakelingen naar elektromotoren toe. We hebben op die borden de layouts geprojecteerd van het theoretische en daarop hebben we de effectieve meetpunten geplaatst die nodig zijn om eventueel dus fouten te gaan zoeken. Dus dat is eigenlijk een tussenstap naar de realiteit toe. En dus spelenderwijs kunnen ze dus hier op een zeer gemakkelijke manier dat aanleren. Sintra Limburg heeft het afgelopen jaar €200.000 geïnvesteerd in haar technische opleidingen. Steeds meer mensen vinden immers de weg naar de dag- of avondopleidingen. De leslokalen kregen een grondige technische update. We hebben daar geïnvesteerd om 4 grote segmenten van elektroopleidingen te stimuleren, te steunen. Enerzijds alle opleidingen rond koeltechnieken, airco. Tweede factor is alles van elektrotechnisch installateur. Derde deel is bedrijfselektriciteit. En een vierde deel zijn er wat kleinere opleidingen rond domotica en verlichtingsdeskundigen. En voor al die 4 segmenten hebben we eigenlijk een zware investering gedaan om dat in een heel professionele omgeving te kunnen aanbieden voor onze klanten. Dit is de opleiding dus voor elektromotoren. En dus dat is een van de mogelijkheden die we kunnen scheppen met het didactisch materiaal wat we momenteel voorhanden hebben. Maar we kunnen dus ook in andere afdelingen, gelijk de basis, de bedrijfselektriciteit, kunnen we dat didactisch materiaal ervoor gebruiken. Roger Couteur is erevoorzitter van Nilectra, de federatie voor de elektrosector. Een goede opleiding is voor Nilectra cruciaal. En we hebben dan toch enorm behoefte aan geschoolde elektriciens, heel bekwame geschoolde elektriciens. En daar mag ik wel zeggen dat Sintra ons daar altijd heel goede mensen heeft kunnen leveren. En daarvoor onze samenwerking die we al jaren doen met Sintra. Techniek is alomtegenwoordig. Toch kiezen nog te weinig jongeren voor een technische opleiding. De Limburgse bedrijven schreeuwen als het ware voor goed opgeleid personeel. Ze gaan hier tot de point, dus wat de mensen moeten kennen. Die een tijd van, dat ze ons vergeleken bij mensen van slijpen en kappen en vuil werk, dat kan ik wel zeggen, dat is voorbij. Wij moeten wel ook ons beroep een beetje meer opwaarderen. Een technische job is anno 2012 meestal een goed betaalde job met carrière-mogelijkheden. Ik kan u zeggen, ik heb in de tijd verschillende leercontracten bij mij gehad. Ik heb er daar 2 van. Dat excellente zelfstandigen geworden zijn. Die hebben een fantastisch beroep uitgebouwd. En bij ons, in onze sector wordt het goed betaald. Een mooi voorbeeld is Hayati Ersebi. Hij is overtuigd van het belang van goede opleidingen en bijscholingen. Mijn naam is Hayati. Ik run het bedrijf Aversa BVBA. We zijn een goede 1 jaar of 6 volledig zelfstandig begonnen. Ik doe dit al wel van mijn kleins af aan. Kleins af aan is groot woord, dus eigenlijk als een jong manneke van een jaar of 16 ben ik in deze branche ingestapt omdat ik niet meer op school wou. Mijn pa zei, jong, als je niet wilt leren, dan moet je gaan werken. Ik wil u dadelijk even terug op het schoentje. Bijvoorbeeld wiskunde of dergelijke. Ja, dat ik te vroeg met school ben gestopt omdat je nog bepaalde eigenlijk... Ja, nu kom je met heel veel rekenwerk en heel veel berekeningen. Dat je zoveel met wiskunde bezig bent dat je dat toen niet besefte. Zeg je van, voor wat heb ik dat nodig? Maar nu moeten we alles berekenen. Welke debiet moet door mijn ventilatie, welke debiet moet door mijn leidingen gaan. Hoe groot, hoe zwaar mag mijn ketel zijn? Hoe groot moet ik mijn boiler nemen? Welke diameters moet ik daarvoor gaan zorgen dat mijn mensen, als de klanten eigenlijk onder een kraan staan en ze willen een rainshower hebben, dat ze niet een klein straaltje krijgen, maar dat ze hetgene toekrijgen wat dat ze willen. Nou, dat is echt... nu, al bij al hebben we dat goed kunnen behelpen eigenlijk door die opleidingen. Maar je ziet toch wel dat een opleiding wel heel belangrijk is. Ik ga de installatie even opstarten. De gaskeurder heeft net onze keuring, onze leiding gekeurd en hij heeft het goed gekeurd. Dus die Sintra-microbe heeft mij eigenlijk volledig ingepalmd. Niet in de lengte, maar ook in de breedte. Laten we zeggen, je wilt dit werk doen. Wat heb je allemaal nodig? Nou, ten eerste, we moeten gaan scholingen doen, zodat we
3 jaar onze cv-cursus kunnen doen, maar daar moet ook geld binnenkomen. Dus je moet van boekhouding ook iets kunnen weten. En daarom dat ik eigenlijk heel veel voor Sintra op dat gebied gekozen heb, omdat ze me ook zodanig goed geondersteund hebben eigenlijk. Ja, die Sintra-verslaafden komen we steeds meer tegen. Mensen die starten met een basisopleiding en van daaruit elk jaar opnieuw komen shoppen om zich te versterken op die arbeidsmarkt. En dat is een fenomeen wat de laatste jaren steeds sterker naar voren is gekomen. Ook deze cursisten zijn overtuigd van een goede bijscholing of opleiding. Het opent nieuwe horizonten. Waarom volgt u deze opleiding? Om mij wat bij te scholen eigenlijk. Ik zit in de solarindustrie, dus de zonnepanelindustrie. En dat is wel handig als je ergens bij klanten komt. Ik ben er servicetechnieker. En dat is wel handig als je ergens bij klanten komt waar je iets kunt, uit deze les eventueel kunt gaan halen. Zodat ik meer mogelijkheden heb op de arbeidsmarkt. Dus het is altijd beter om zoveel mogelijk te kunnen verbreden eigenlijk. Ik werk ook als elektricien, maar meestal is een huisinstallatie. Eigenlijk is het beter voor mij als iets meer weten, meer kennis. Ik ben nu nog in dienst bij een elektrieker, maar ooit zal die tijd wel komen dat ik zelfstandig word. We hebben inderdaad een segment van jongeren die hier zijn, 15 tot 18-jarigen. Maar de overgrote meerderheid van de cursisten die hier komen zijn de 18-plussers. En die 18-plussers voelen heel goed aan van kijk, wil ik sterker staan op die arbeidsmarkt, dan moet ik ervoor zorgen dat ik mijn kennis van elektrotechnieken verstevig om sterker te staan in mijn bedrijf. Of om later de groeimogelijkheid te hebben naar een andere functie in een ander bedrijf. Of om zelfs als zelfstandige in die sector aan de slag te gaan. Deze jongeren zijn alvast klaar voor de moderne arbeidsmarkt.